Even kijken. Op de platenspeler, track nummer 5. Dat is. Ja, Blijf bij de man van de Janse Bakkenband. Eerder nooit op vinyl gekomen, maar nou, dat vangt wel op dit album. Stuit altijd in de Limburgse 100. En gewoon eens even bij Henk Stijvers kijken. Daar moet hij ergens wonen. Wie dat vooral erachter is. Is dat toch? Jok. Nou. Meneer Stijvers. Ik heb het wel. Ja, welkom. Ja, dank je. Hey, even solliciteren hebben we hier leuk gehad, hè, samen. Ja. En vandaag gaat het over Blijf bij de man. Ja. Even voor de mensen. Ja, ook de klassieker. Hè. Weet je er ook alweer? Stand by your man. Nee, dat is een andere tekst gemaakt. Ja, Blijf bij de man. Ja. Dat moet iedereen weten. Dat moet iedereen kennen. Dat is geneerd van het leven, maar dan in een andere versie. Blijf bij de man, want die zal die hart nooit breken en dich nooit tegenspreken. Dat is altijd gelijk. Dat is de kracht van het nummer. Dat weet ik, als ik dat wist, wie is de kracht in de nummertjes die, dan hou ik er gewoon al ganse litanie van die nummers gemaakt. Ja, op een of andere manier sprak het lied toch aan. Het is natuurlijk ook wezenlijk een melodie wat lui in de kop blijft hangen, omdat ja, Tammy Wynette zo net verklapt heeft. Maar ja, op een of andere manier zal dat toch, merk ik dat het toch emotioneel nu gaat raken. Ik weet dat we ooit een keer gespeeld hebben op de Broelof en toen deden we dat nummer ook. En toen merkte ik aan de broed, die raakte toen geëmotioneerd. Ik wist dat toen niet, maar toen bleek dat de moeder van de broed, die woonde een tijdje geleden die overleden. Ja. En toen stond hij dan met tranen in de ogen. En toen ben ik naar naartoe gegaan en zei van, oh dit hou je dus niet weten. Dat is niet eigenlijk zo, want toen de man terminaal was, toen wordt het nummer denk ik op radio. Dus op een of andere manier was het alweer wie. Dus dat vond ik wel apart. Uiteindelijk hebben de pap en de mam ons de flat ingericht en we hebben daar de klommelen bijeen gesmeten. Nog een tijd van niks, maar we de ganse hut vol poeten. Het wordt net alsof ze op het leger aankomen. Ik weer allemaal autobiografische stukjes in het nummer. Ja, inderdaad. Van ja, de ouders hebben, die hebben mich de hut hebben die mich opgegrapt. De pap, die heeft vroeger op de koel gewerkt. Die hou echt weer rechts zijn. Die heeft die elke steen met mij in de hein gehad. Hier de vloerrubber, ik kan me nog herinneren tot de tweede kerstdag. De eerste kerstdag waren ze hier aan het eten en de tweede kerstdag zit er jong komen, moest nog een paar meter van de vloer, moest nog gedaan worden, zit er komen. Ja, dan liggen die vloer erin. En voor dat zijn we de ganse hut vol poeten? De ganse hut vol poeten, ja. Die drie. Op leeg aankomen. Ja. De man moest altijd bij terecht koos, ook op latere leeftijd, als het in het huwelijk niet meer zo goed ging. Wie je dat destijds uitbracht, hè? Wat vond je in eerste van? De pap en de man vond je alles leuk wat deden. Ja, die waren heel gewetst. Zo de humor ook wel? Ja. Die waren wel heel gewetst over alles wat ik althans in de muziek gedaan heb. En dat waren ze wel met dit, dus dat waren ook met carbon. Dat is heel trots geworden wel. Want nu komst u gar niet meer de kooi uit. Elke avond met een tuut chips en een rol Pringles kijken, een herhaling van Lingo en heel Holland bakt. Soms word ik nog van het zetten nou voor hier worden dat ze met de zalen kosten zien wat. Nog altijd. Wat er nou gek gedaan. Wat altijd gedaan. Ik weet, mam, dat voordat ik van verteld. Mam die kocht mijn eerste gitaar bij Giel Lome in Zittert. En die kostte 75 gulden. Ja, het waren de wijkland van de pap, die werkte toen op de koel. En Giel Lome, die zag toen van die neemt de gitaar met, kus me nu 24 gulden, komt ze de volgende maandje, de volgende 25 en de maand er nog eens. Maar ik heb gelukkig toen de tijd gehad om het te kunnen zeggen van mam, dat is de beste investering wat ze in mijn opvoeding gedaan heeft, zet ze me toen die gitaar gekocht heeft. In tijd van eerlijk en tijden van geluk. Kent ze nou de man altijd terug. Mama, bedankt. Ja, Blijf bij de man. De vraag wordt stuit in de Limburgse 100 wordt beantwoord op Hemelvaartzij. Blijf bij de man, die zal die hart nooit